wanneer je ziet dat mensen niet bang zijn. Ik denk dat ik dat een van de mooiste dingen, meest inspirerende dingen vind van die tijd. En dus documentatie uit de periode waarmee ik werk, wanneer je dat ziet. Ja. Dat mensen niet bang zijn om te zeggen wat ze moeten zeggen, ondanks dat ze weten dat dat hun leven kan kosten. Para conocer la poesía, comienza por elegir un lugar no habitual, cercano a una laguna o río, donde puedas lavar tu rostro con gracia de niño, donde el suelo sea de arena para dibujar una palabra, digamos piedra. Después recogerás la piedra y con ella defenderás la vida. Esa noche la poesía dormirá contigo. Señores jueces, este proceso ha significado, para quienes hemos tenido el doloroso privilegio de conocerlo íntimamente, una suerte de descenso a zonas tenebrosas del alma humana, donde la miseria, la abyección y el horror registran profundidades difíciles de imaginar antes y de comprender después. Vimos pasar mucha gente por Capucha que después de ser interrogada y ser mantenida durante un espacio de semanas o algunos de meses, eran trasladados. Por un lado era imposible hablar en esas condiciones y por otro lado alguna guardia se dedicó a jugar a la pelota con la cabeza de los detenidos. Pero bueno, eso era Capucha City. Por un lado era imposible hablar en esas condiciones. Mijn vader heeft bijna al zijn vrienden verloren. De pijn was wel voelbaar. Dat heeft wel sporen achtergelaten. Maar er is geen moment geweest dat mijn ouders aan tafel zijn gaan zitten en hebben gezegd van nou kijk, dit is allemaal gebeurd en dat is, ik kan me dat niet herinneren. Vanaf mijn 13e ben ik daar wel echt mee bezig geweest. Toen wilde ik echt dingen weten en dat ben ik voor het eerst zelf gaan opzoeken. Het meest indrukwekkend heb ik altijd de beelden gevonden. Foto's van demonstraties, vermisten, mensen die vermoord waren. Dat was denk ik altijd iets wat ik deed. Gewoon zo
heel lang naar een foto kijken en zoeken naar details, alsof je in die wereld zou kunnen stappen. Hoe dichtbij kun je komen? Ja, dat ontstaat dan in het atelier. Dan ben ik eigenlijk zo'n foto over me heen gaan leggen. Dus niet meer uit het tweedimensionale fotografische, maar echt op mijn lichaam en dat vormgeven als sculptuur. Je geeft een vorm, maar je geeft eigenlijk jouw aanwezigheid, jouw lichaam aan dat lichaam die er niet meer is. Heel goed. En die leggen we dan allemaal verspreid op de grond. Ja? Ja. Omdat ik met Mia de performance zou gaan doen, denk ik dat ik toen ook echt anders ben gaan werken. Nog een rij en nog een rij. Ja? Ja. Om dood zo letterlijk op haar lichaam te plaatsen. Ik dacht, dit kan ik niet. Dit wil ik niet. Ik wil iets anders aan haar doorgeven. En ik denk dat kunst het absolute tegenovergestelde van de dood is. Als je hoort wat er gebeurd is, de dood is daar een groot onderdeel van. Maar ja, ik heb dan ook een keuze om te zeggen, ik wil niet dat zij dat niet hetgene is wat voor haar daarin overblijft. Wanneer je hele sterke momenten van moed herkent. Van mensen die opstaan en ondanks dat ze weten wat hun misschien te wachten staat, toch kiezen om te vechten en te zeggen wat ze moeten zeggen. En dat wilde ik aan haar doorgeven, aan haar meegeven. Wat het betekent om ervaringen door te geven. Ik denk dat ik daar niet mee bezig was tot ik werk ging maken erover. Want ik moest haar dingen uitleggen waar ik mij opeens heb gerealiseerd dat ik niet wist hoe ik de dictatuur aan een kind moest vertellen. Weet je nog wat deze foto's zijn? Zo'n marchas. Zo'n marcha. Ja, veel demonstratiesfoto's uit de periode van de dictatuur. Ook veel foto's waarin mensen vlaggen aan het maken zijn. Of ook met trommels muziek maken om te protesteren. Zij heeft de eerste versie van deze performance heeft zij met haar nichtjes gedaan. En toen was zij 4. Ik heb haar toen niet verteld over de dictatuur. Dat is nu gebeurd omdat zij wat ouder is. Het hoeft niet per se iets negatiefs te zijn. Het kan ook iets zijn waar je heel veel kracht uit kunt halen. Dus ik denk dat dat belangrijk is. Dat je weet, dit is er gebeurd. En ja, hoe sta jij? Waar wil jij staan in het leven? En dat dat voor haar ook een keuze is. Maar ja, in mijn ogen kan dat alleen als je ook weet waar je vandaan komt. De A's. Ah, B's. De L daarna. A daarna.
E. Ergens hier staat ook de naam van de oom van papa. 75, 75, 75, 75. Platon. Ja. Francisco. Juan Platon. 18 jaar. Super jong, hè? 18 jaar. Ja. En de familie is echt iemand vermist. Er is jarenlang een tafel gedekt met een bord voor Francisco, een jongen van 18, waar we de naam van hebben gezien. En het bord was gewoon iedere dag aan tafel. Nou ja, de rest van de familie heeft daarmee moeten leven. Ja, dan blijf je in het verleden. Bijvoorbeeld steen. En dan hebben we 3 opties. Dan neem je die steen. Of dan Nee, raap dat je lijkt die leuk. steen op. Dat is juist leuk. Dan neem je die steen. Raap je die steen op. Pak je die steen. Deze dan nu. Pak je die steen? Ik denk, pak je die steen. Juist. Para conocer la poesía, comienza por elegir un lugar no habitual, cercano a una laguna o río, donde puedas lavar tu rostro con gracia de niño, donde el suelo sea de arena para dibujar una palabra, digamos piedra. Después recogerás la piedra y con ella defenderás la vida. Esa noche la poesía dormirá contigo. Die nacht zal de poëzie aan je zijde slapen. Met elkaar toch iets creëren om degenen die er niet meer zijn te herdenken, maar ook wel iets nieuws bouwen. Dat het heel helend is. Zij wilde dat zo graag. Zij voelde dat zij eigenlijk daar onderdeel van was. En die vlag wordt gedragen door familieleden. Maar ik wil met mijn werk iets anders doen. Dus het gaat niet alleen om het niet vergeten, maar ook daar een nieuwe vorm aan geven. En misschien is het maken van een werk een voorstel van iets wat je verder zou kunnen brengen. Ik kan nog niet precies zeggen wat het is, maar doordat je het doet, kom je er wel.